In de gedragscode staat bij gelijks dat een dorp met een wienmonen jaarlijks €3.000 krijgen moet. Dat kan dan weer in het dorp investeerd worden. Allegel leuk en aardig is de wienmonen-eigenaars, maar in Friesland gaan we wel een stap verder. Hier in Friesland proberen wij het wat breder te loeken. De gedragscode spreekt van een compensatie en dat doen wij hier ook. Maar wij hebben hier naast een compensatie die het collectief is, hebben we hier ook nog allerlei compensaties die het individueel per huis zijn. Als er in Friesland meer mogelijk is, en dat is het vooral aan de ontwikkelaars, de initiatiefnemers, meer mogelijk is, dan is dat het maatwerk waar ook de gedragscode van uitgaat. We geven alleen richtlijnen mee in die gedragscode, daar kan men van uitgaan. En vervolgens in een concrete situatie gaan partijen met elkaar vaststellen hoe ver ze met elkaar kunnen komen. Op het stuit winnen we nu als provincie 160 miljoen watt aan windenergie. In 2020 moet dat ongeveer 430 miljoen watt worden. Om draagvlak te krijgen moest meer doen. Dus wat wij hier ook doen is dat wij de omwenningen een hele royaal aanbieden om mooi in die windparken te participeren. Dat is zelfs een derde spoor. Maar een tweede belangrijke spoor is dat wij hier iedereen binnen een kilometer op het huis zetten wij een vergoeding voor het eigenlijk gewoon voor het verlies van, tenminste dat is de bedoeling, om de waardedaling van het huis te compenseren. De definitieve versie van de gedragscode komt in kwarten. Wienmonen-eigenaars binnen net verplicht haar aan de code te houden.